Terwijl je dat meer dan 70% van de mannen boven de 60 jaar stilletjes te maken heeft met problemen met hun intieme circulatie, en dat twee simpele sappens, ochtends de sleutel kunnen zijn om dit te keren. Wat ik vandaag ga onthullen kan je leven letterlijk veranderen en je zelfvertrouwen teruggeven, maar het kan ook gevaarlijk zijn als het verkeerd wordt gebruikt. Mijn naam is Dr. Annelies. Ik ben cardioloog en vaatspecialist met meer dan 25 jaar ervaring. Gedurende mijn hele carrière heb ik duizenden mannen behandeld, die niet alleen met hartproblemen naar mijn praktijk kwamen, maar ook met de emotionele last van een verloren intimiteit. Wat ik in al die jaren heb ontdekt, zal je verbazen, de oplossing lag vaak letterlijk voor hun neus in hun eigen koken. Vandaag deel ik echte verhalen van patiënten die hun leven hebben veranderd met simpele aanpassingen, maar ik waarschuw je ook voor de verborgen gevaren die de meeste mannen over het hoofd zien. Als je ouder bent dan 60 of iemand kent in die leeftijdscategorie, moet je tot het einde kijken. Je intieme leven kan ervan afhangen. Voordat ik begin, wil ik iets cruciaals duidelijk maken. Problemen met de intieme circulatie hebben niet alleen te maken met leeftijd. Het zijn waarschuwingssignalen die je lichaam afgeeft over je algemene cardiovasculaire gezondheid. Wanneer we deze signalen negeren, brengen we niet alleen onze intimiteit, maar ook ons leven in gevaar. Laten we beginnen met het verhaal van de heer Jan, 60 jaar, gepensioneerd bouwvakker uit een dorpje in Noord-Brabant. Jan was altijd een actieve man, hardwerkend, vader van 3 kinderen en een toegewijde opa. Maar op zijn 60ste begon hij te merken dat er iets niet klopte. Aanvankelijk dacht hij dat het gewoon vermoeidheid was van jarenlang hard werken. Toen kwam het pensioen, en daarmee de verwachting van meer tijd met zijn vrouw, Maria, met wie hij 12 jaar getrouwd was. Wat Jan niet verwachtte, was dat juist in deze periode van vrijheid zijn intimiteit begon te falen. De ochtenden die vroeger een speciaal moment voor het stel waren, werden een bron van angst en frustratie. Jan begon intieme situaties te vermijden, smoesjes te verzinnen en zich emotioneel van zijn vrouw te distancieren. Maria op haar beurt voelde zich afgewezen en begon zich af te vragen of ze nog wel gewenst was. De situatie verslechterde toen Jan pijn op de borst begon te krijgen bij simpele inspanningen, zoals het beklimmen van een trap. Toen wist Maria hem over te halen om medische hulp te zoeken. In mijn praktijk bekende Jan, met tranen in zijn ogen, dat hij niet alleen zijn viriliteit verloor, maar ook de vreugde van het leven. De onderzoeken onthulden wat ik al vermoedde. Jan had een significante vernauwing in zijn kransslagaders, en daardoor vaatproblemen, die zijn intieme circulatie beïnvloeden. Wat hij niet wist, was dat er een direct verband bestond tussen zijn ochtendmaaltijd en deze problemen. Jarenlang had Jan de gewoonte om koffie met volle melk te drinken, wit brood met boter te eten, en in het weekend flink uit te pakken met spek en gebakken eieren. Dit ochtenddripdwel, dat hij plezierig en traditioneel vond, verstopte letterlijk zijn slagaders en blokkeerde de circulatie die zijn intimiteit voedde. Reageer met 1 als jij ook deze ochtendgewoonten hebt en wil weten hoe dit je gezondheid kan beïnvloeden. Toen introduceerde ik 2 specifieke sappen in Jans routine, die niet alleen zijn cardiovasculaire gezondheid, maar ook zijn intieme leven zouden revolutioneren. Het eerste sap was een combinatie van verse rode biet, groene appel en gember. Rode biet is rijk aan natuurlijke nitraten, die het lichaam omzet in stikstofoxide, en natuurlijke vaatverwijder, die de bloedstroom verbetert. De groene appel levert antioxidanten, die de bloedvaten beschermen, terwijl gember ontstekingsremmende eigenschappen heeft en de circulatie stimuleert. Het tweede sap combineerde granaatappel, watermelon en een vleugje limoen.
Granaatappel wordt beschouwd als een van de meest krachtige voedingsmiddelen voor de mannelijke vaatgezondheid, rijk aan antioxidanten die beschermen tegen vaatschade. Watermelon bevat citrulline, een aminozuur dat ook in het lichaam wordt omgezet in stikstofoxide. De limoen voegt weer vitamine C toe, essentieel voor de aanmaak van collageen in de wanden van de bloedvaten. Jan begon deze sappen om elke ochtend nuchter te drinken, 30 minuten voor het ontbijt. Binnen 3 weken begon hij het verschil te merken. Eerst merkte hij meer energie overdag op, daarna verminderden de borstpijnen. En toen tot zijn verrassing en vreugde, begon hij verbeteringen in zijn intimiteit te merken. Als je hierdoor verrast bent, wacht dan tot je hoort wat er met de volgende patiënt gebeurde. Ik leerde de heer Piet, 76 jaar, gepensioneerde accountant uit Amsterdam, kennen in een nog delicatere situatie. Piet kwam naar mijn praktijk met zijn dochter, die zich ernstig zorgen maakte over de emotionele toestand van haar vader. 2 jaar weduwnaar had Piet een charmante dame ontmoet in een seniorenclub, en voelde hij zich voor het eerst sinds het overlijden van zijn vrouw klaar voor een nieuwe relatie. Toch toen de situatie intiemer werd, ervoer Piet een complete mislukking. De vernedering was zo groot, dat hij alle volgende afspraken afzegde, en in diepe depressie raakte. Zijn dochter vertelde me, dat haar vader, die altijd sociaal en actief was geweest, zich teruggetrokken had, en zelfs niet meer de deur uit wilde. Piet had op zijn 15 C-type 2 diabetes ontwikkeld, en hoewel hij zijn glucosewaarden onder controle hield, met medicatie, besefte hij niet hoe zijn ochtendmaaltijd zijn circulatie saboteerde. Elke dag dronk hij religieus een groot glas industrieel sinaasappelsap, dat hij gezond vond omdat het natuurlijk was. Hij at er geroosterd witbrood met jam en een gezoete koffie bij. Wat Piet niet wist, was dat deze combinatie pieken in de bloedsuikerspiegel veroorzaakte, die in de loop der jaren de kleine bloedvaten beschadigden, die verantwoordelijk zijn voor de intieme circulatie. Het industriële sap, zelfs het 100% natuurlijke, concentreert alle suikers van het fruit, zonder de vezels die de opname zouden matigen, wat waar bloedsuikerschommelingen veroorzaakt. Ik heb de industriële sappen vervangen, door de 2 natuurlijke sappen, die ik eerder noemde, maar met een speciale aanpassing voor diabetici. Ik heb de hoeveelheid zoeter fruit verminderd, en groene groenten, zoals boerenkool en bleekselderij toegevoegd, die een zeer lage glycemische index hebben, maar rijk zijn aan vaatverwijdende voedingsstoffen. Voor de heer Piet heb ik een speciale versie van het eerste sap gemaakt, biedt in kleinere hoeveelheid bleekselderij, komkommer, groene appel slechts een halve en gember. Dit sap leverde de nitraten van de biet en de circulatoire voordelen van gember, maar met minimale impact op de bloedsuikerspiegel. Het tweede sap voor de heer Piet combineerde watermelon kleine portie, citroen, munt en natuurlijk kokoswater. De citrulline in de watermelon bleef vaatverwijdende voordelen bieden, terwijl de munt en citroen antioxidanten toevoegden, zonder overmatige suiker. Naast de sappen raadde ik de heer Piet aan om de witte boterhammen te vervangen door een snee volkorenbrood met avocado, rijk aan gezonde vetten, die de hormoonproductie en de vaatgezondheid ten goede komen. In 6 weken tijd heeft de heer Piet niet alleen zijn zelfvertrouwen teruggekregen, maar ook zijn speciale vriendin weer ontmoet. Zijn dochter belde me opgewonden om te vertellen dat haar vader stralend was, actiever dan ooit en een reis aan het plannen was met zijn nieuwe partner. Maar let op, als u diabetes heeft, maak dan nooit deze veranderingen zonder medisch toezicht. Wat voor de heer Piet werkte, is misschien niet geschikt voor uw specifieke situatie.
Als u deze transformaties volgt en meer van dit soort adviezen wilt, abonneer u dan nu op het kanaal en actief. Ik deel deze informatie graag omdat ik weet welke impact ze kunnen hebben op uw leven. Meer dan 50.000 mensen hebben hun leven al veranderd met deze adviezen, en u kunt de volgende zijn. Uw familie verdient het om u gezond en vol zelfvertrouwen te hebben. Stel het niet uit, uw intimiteit en uw gezondheid kunnen niet wachten. Nu ga ik het hebben over de heer Jan, 16 jaar, gepensioneerde vrachtwagen in Noord-Brabant, die een fout maakte, die bijna zijn leven kostte. Jan was altijd een man van eenvoudige gewoontes. Hij stond vroeg op, dronk zijn sterke zwarte koffie met suiker, at brood met moordbeten, en had, net als veel vrachtwagenchauffeur, de gewoonte om 's morgens een energiedrankje te nemen om energie te krijgen. Jan begon op zijn 60 erectieproblemen te krijgen, maar zoals veel mannen van zijn generatie beschouwde hij dit als normaal voor zijn leeftijd en zocht hij geen hulp. Zijn vrouw, Conceição, merkte dat hij geïrriteerder, moe en afstandelijker was geworden. De ruzies werden steeds frequenter en Jan begon meer bier te drinken, vooral in het weekend. Wat Jan niet besefte, was dat zijn ochtendroutine een gevaarlijke vicieuze cirkel creëerde. De energiedrank, vol cafeïne en suiker, gaf een initiële energieboost, maar veroorzaakte pieken en dalen in de energie gedurende de dag. Dit beïnvloedde niet alleen zijn humeur, maar ook zijn bloeddruk en circulatie. De situatie werd kritiek toen Jan tintelingen in zijn handen en voeten begon te krijgen. Aanvankelijk schreef hij dit toe aan de lange uren achter het stuur, maar toen hij duizeligheid en hartkloppingen kreeg, sleepte Conceição hem letterlijk naar het ziekenhuis. De onderzoeken toonden aan dat Jan prediabetes was, met een ongereguleerde bloeddruk en eerste tekenen van neuropathie. Zijn circulatie was zo aangetast dat hij risico liep op ernstige cardiovasculaire problemen. Die ochtender, die drankjes, die combineerd met de stress van zijn beroep en ongezonde eetgewoonten, hadden een tijdbom in zijn lichaam gecreëerd. Toen Jan B. mijn praktijk kwam, was hij wanhopig. Naast zijn gezondheidsproblemen stond zijn relatie met Conceição opspringen. Hij zei tegen mij, dokter, ik voel mij alsof ik geen man meer ben. Ik heb geen energie, geen zin. Ik kan mijn vrouw niet eens goed meer vasthouden. Ik verving de energiedrankjes onmiddellijk door natuurlijke sappen, maar met een geleidelijke aanpak. Jan was verslaafd aan cafeïne. Dus de afbouw moest voorzichtig gebeuren om het ontwenningsverschijnsel te voorkomen. Ik begon met het biet, appel en kambersap 's morgens, maar hield 2 uur later een kleine hoeveelheid koffie zonder suiker aan. Het tweede sap voor Jan combineerde granaatappel, watermeloen en munt, ingenomen in de ochtend. Deze timing hielp om een stabiel energieniveau te handhaven, zonder de pieken van de energiedrank. De granaatappel leverde krachtige antioxidanten, de watermeloen zorgde voor hydratatie, en citrulline voor de circulatie, en de munt hielp bij de spijsvertering, en gaf een verkwikkend gevoel. Geleidelijk verminderden we de hoeveelheid koffie totdat Jan al zijn energie uit de natuurlijke sappen kon halen. Tegelijkertijd hebben we het brood met mortadella vervangen door een ochtendsmoothie met banaan, havermout en noten, die duurzame energie en voedingsstoffen voor de hormoonhuishouding leverde. In 2 maanden tijd kreeg Jan niet alleen zijn energie en intimiteit terug, maar normaliseerde zijn bloeddruk zich, en kwamen zijn glucosewaarden weer op normaal niveau. Conceição vertelde me dat ze niet alleen haar man terug had gekregen, maar een nog betere man dan voorheen. Maar voorzichtigheid is geboden, als u regelmatig energiedrankjes consumeert. Stop er dan nooit abrupt mee. Zoek medisch advies om op een veilige manier de overgang te maken. Het volgende verhaal dat ik ga vertellen is nog indrukwekkender. De heer Anton, 60 jaar,
Gepensioneerde leraar uit een dorp in de buurt van Amsterdam kwam bij mijn praktijk met een geval dat me deed heroverwegen wat ik wist over de relatie tussen ochtendmaaltijden en mannelijke intieme gezondheid. Anton was een kultige man die altijd om zijn gezondheid gaf. Hij maakte regelmatig wandelingen, rookte niet, dronk alleen sociaal en hield een gezond gewicht aan. Op 60-jarige leeftijd kreeg hij echter erectieproblemen die geleidelijk verergerden. Wat hem het meest stoorde, was dat hij niet begreep waarom. Dokter, zei hij tegen mij, ik doe alles goed. Ik eet havermout met mijn ontbijt. Ik drink natuurlijke sappen. Ik doe aan lichaamsbeweging. Waarom gebeurt dit mij? Toen ik de voeding van Anton grondig analyseerde, ontdekte ik het verborgen probleem. Hij dronk inderdaad natuurlijke sappen, maar het waren altijd zure sappen, citroen, zure sinaasappel, passievrucht. Hoewel natuurlijk, hadden deze sappen, jarenlang nuchter gedronken, een chronisch zuur milieu in zijn lichaam gecreëerd. Te veel zuur in het lichaam kan de circulatie op verschillende manieren beïnvloeden. Ten eerste kan het chronische ontstekingen in de bloedvaten veroorzaken. Ten tweede kan het de opname van essentiële mineralen, zoals magnesium en kalium verstoren, die van fundamenteel belang zijn voor de gezondheid van de bloedvaten. Ten derde kan het de zuurgraad van het bloed beïnvloeden, waardoor de bloedvaten zich niet goed kunnen verwijden. Bovendien had Anton de gewoonte om deze zuursappen direct, na het wakker worden te drinken, wanneer de maag leeg was en het lichaam van natuur zuurder. Deze combinatie, jarenlang aangehouden, tastte zijn circulatievermogen letterlijk van binnenuit aan. De behandeling van Anton vereiste een aanpak van alkalisering van het lichaam. Hij verving de zuursappen door een alkaliserende combinatie. Het eerste sap combineerde bieten, wortelen, komkommer en een snufje zuiveringszout, slechts een snufje, onder medisch toezicht. Dit sap hielp de zuurgraad te neutraliseren en leverde nitraten voor een betere circulatie. Het tweede sap voor Anton was een mengsel van meloen, kokoswater en groene bladgroenten, boerenkool of spinazie. Meloen is een fruit met een neutrale geur, rijk aan water en kalium. Kokoswater levert natuurlijke elektrolyten, en groene bladgroenten zijn sterk alkaliserend en rijk aan magnesium. Ik adviseerde om het eerste sap 30 minuten voor het ontbijt te drinken, en het tweede sap halverwege de ochtend. Ik raadde hem ook aan om alkaliserende voedingsmiddelen op te nemen in zijn hoofdmaaltijden, meer groene groenten, minder dierlijke eiwitten, en om tenminste 3 maanden lang zuurfruit volledig te vermijden. Het resultaat was verrassend. Binnen slechts een maand meldde Anton een significante verbetering van zijn humeur en energie. Na 2 maanden begon hij verbeteringen in zijn intimiteit op te merken. Na 3 maanden was hij volledig hersteld en zei hij tegen mij: dokter, ik voel me weer 50. De vrouw van Anton, mevrouw Jansen, merkte ook veranderingen op. Hij is levendiger, aanhankelijker, en onze intimiteit is terug zoals die 20 mentoner verterder. Als u 's ochtends veel zure voedingsmiddelen consumeert, saboteert u mogelijk uw circulatie zonder het te beseffen. Praat met uw arts over het doen van een urinetest om de zuurgraad van uw lichaam te beoordelen. Maar het verhaal dat mij het meest heeft geraakt, was dat van de heer Pieter. Pieter 27 jaar oud, eigenaar van een kleine autowerkplaats in een dorpje in Noord-Brabant, kwam in Paniconten, getrouwd met mevrouw Roos al 25 jaar. Was Pieter altijd een man die terughoudend was over intieme zaken, maar de situatie was onhoudbaar geworden. 6 maanden lang kon Pieter geen erectie krijgen, zelfs de ochtenderecties die normaal zijn, zelfs bij oudere mannen bleven oud. Hij was ervan overtuigd dat dit het einde van zijn leven als man betekende, en hij was in een diepe depressie geraakt, die de hele familie zorgen baarde. Wat ik ontdekte over de ochtendgewoonten van Pieter schokte mij. Meer dan 30 jaar, sinds hij de werkplaats opende, had Pieter hetzelfde ritueel. Hij stond om 5 uur ochtends op en dronk een katertje, een mengsel van jenever met honing en citroen.
waarvan hij dacht dat het hem energie gaf voor het zware werk. Daarna dronk hij sterke zwarte koffie en at hij brood met Calabrese worst. Peter realiseerde zich niet dat dit ochtendelijke katertje letterlijk zijn intieme circulatie aan het vernietigen was. De alcohols ochtends nuchter gedronken veroorzaakte chronische ontstekingen in de bloedvaten. Bovendien verstoort alcohol de productie van testosteron en beïnvloedt het rechtstreeks het zenuwstelsel dat verantwoordelijk is voor erecties. De Calabrese worst, rijk aan natrium en conserveringsmiddelen, droeg bij aan de hoge bloeddruk die Peter in de loop der jaren had ontwikkeld. De combinatie alcohol de hoge bloeddruk leeftijd had een zo ernstig vaatprobleem gecreëerd dat Peter niet alleen het risico liep om zijn erectiele functie permanent te verliezen, maar ook een beroerte of hartaanval. Toen ik dit aan Peter uitlegde, zweeg hij enkele minuten. Daarna zei hij met tranen in zijn ogen: dokter, ik dacht dat ik mezelf energie gaf, maar ik was mezelf langzaam aan het doden. De behandeling van Peter vereiste streng medisch toezicht, omdat hij fysiek afhankelijk was van de ochtendalcohol. Wij vervingen het katertje geleidelijk aan door een natuurlijk en gezond energierijk sap. Het eerste sap combineerde bieten, camber citroen, slechts enkele druppels en koud water. De camber gaf het gevoel van kracht dat Peter associeerde met alcohol, maar op een gezonde manier. Het tweede sap was een mengsel van acai, zonder guarana, banaanparanoten en kokoswater. Dit sap leverde echte en aanhoudende energie, naast specifieke voedingsstoffen voor de mannelijke gezondheid. Paranoten zijn rijk aan selenium, een mineraal dat essentieel is voor de productie van testosteron. Wij vervingen de worst ook door roerij met tomaat en ui, rijk aan eiwitten en antioxidanten zonder schadelijke conserveringsmiddelen. Het herstel van Peter verliep langzaam maar gestaag. In de eerste dagen had hij ontwenningsverschijnselen van alcohol, met trillingen en prikkelbaarheid, maar met medische en familiale steun overwon hij deze fase. Na 3 maanden had Peter niet alleen volledig hervan, had hij ook gedeeltelijk zijn erectiele functie teruggekregen. Na 6 maanden was hij volledig hersteld. Mevrouw Roos vertelde me vol emotie: dokter, ik heb mijn man terug. Hij is aanhankelijker en meer aanwezig dan ooit. Peter zocht me onlangs op om te bedanken. Dokter, u heeft mijn leven en mijn huwelijk gered. Vandaag begrijp ik dat een echte man voor zijn eigen gezondheid zorgt. Als u 's ochtends alcohol drinkt, zelfs maar een klein beetje, stop dan onmiddellijk en zoek medische hulp. Uw lichaam en uw gezin verdienen de beste versie van uzelf. Nu wil ik het hebben over een zeer veel voorkomende fout. De heer Marcus, 66 jaar oud, gepensioneerd ingenieur, vertegenwoordigde een zeer veel voorkomend profiel onder mijn patiënten. Een goed geïnformeerde man die altijd om zijn gezondheid gaf, regelmatige controles onderging en de medische adviezen nauwgezet opvolgde. Toen hij erectieproblemen begon te krijgen, zocht hij onmiddellijk medische hulp en begon hij specifieke medicijnen te gebruiken. Het probleem is dat Marcus, zonder het te weten, het effect van de medicijnen saboteerde met zijn ochtendgewoonten. Hij nam zijn medicijnen tegen erectiestoornissen religieus zoals voorgeschreven, maar consumeerde 's ochtends voedingsmiddelen die de opname en werkzaamheid van de medicatie verstoorden. Marcus en zijn ochtendroutine. Marcus had de gewoonte om 's ochtends een groot glas volle melk met chocolademelkpoeder te drinken, samen met gevulde koekjes. Wat hij niet wist, is dat de calcium in de melk die opnam, waarbij bepaalde medicijn kan belemmeren, en de suiker in de koekjes zorgde voor pieken in de bloedsuikerspiegel die zijn bloedsomloop beïnvloeden. Bovendien nam Marcus 's ochtends verschillende supplementen, multivitaminen, calcium, vitamin D, allemaal tegelijk, met de melk. Deze combinatie zorgde voor een opstopping in zijn spijsverteringssysteem, waardoor zowel de medicijn als de voedingsstoffen niet goed werden opgenomen.
Toen ik de medische gewoonten van Marcus opnieuw beoordeelde, merkte ik dat hij wel degelijk de juiste aanwijzingen volgde, maar op het verkeerde tijdstip. Ik legde uit dat de ochtend een cruciaal moment is om het lichaam voor te bereiden op de dag, en dat de ochtendmaaltijd een behandeling kan versterken of saboteren. Ik verving de chocolademelk door onze 2 speciale sappen, maar met een specifiek tijdschema om de medische niet te belemmeren. Het eerste sap bieten, appelgember, moest 1 uur voor de medische uur voor de medische uur worden ingenomen. Het tweede sap granaatappel, watermeloen, lemon moest 2 uur na de medische uur worden gedronken. Deze strategie zorgde ervoor dat de sappen de nodige vasculaire voedingsstoffen konden leveren, zonder de opname van de medische voedingsstoffen. De nitraten in de sappen versterkten zelfs het effect van de medicijn, wat een positieve synergie creëerde. In slechts 1 maand meldde Marcus dat het medicijn beter werkte dan ooit. Zijn vrouw bevestigde dat de intimiteit aanzienlijk was verbeterd. Belangrijker nog, doordat de natuurlijke bloedsomloop verbeterde door de sappen, kon Marcus onder medisch toezicht geleidelijk de dosering van zijn medicijn verlassen. Gebruikte uw medicijn voor erectiestoornissen. Praat dan met uw arts over hoe u uw ochtendmaaltijd kunt synchroniseren om de resultaten te versterken. Wees ik nooit zelf uw medicijn vorderen, maar het meest dramatische geval was dat van de heer Edward. Edward, 86 jaar oud, zakenman uit Amsterdam, kwam mijn praktijk binnen vergezeld van zijn vrouw, beiden zichtbaar van streek. Edward had 3 maanden eerder een lichte hartaanval gehad, en had sindsdien, naast hartproblemen volledig zijn erectiele functie verloren. Dokter, zei hij tegen mij, ik ben de hartaanval overleefd, maar ik voel me geen complete man meer. Mijn vrouw zegt dat het niet uitmaakt, maar ik weet dat het wel uitmaakt. Hoe kan ik intiem zijn met haar als ik weet dat ik op elk moment een nieuwe hartaanval kan krijgen? Edward had wat we angst voor hartprestatie noemen ontwikkeld. De angst dat intieme inspanning een nieuwe hartaanval zou kunnen veroorzaken. Deze angst creëerde een vicieuze cirkel. Hoe angstiger hij werd, hoe slechter zijn intieme circulatie werkte. Door de gewoonten van Edward voor de hartaanval te analyseren, ontdekte ik dat hij een extreem schadelijke ochtendroutine had voor zijn hart. Hij werd wakker en controleerde meteen zijn e-mails op zijn telefoon terwijl hij achter elkaar espresso's dronk. Hij overslaagde het ontbijt om thee te besparen, en had pas iets halverwege de ochtend, meestal iets snel en bewerkt. Deze routine zorgde voor pieken in cortisol-stresshormoon in de ochtend, verhoogde de bloeddruk gevaarlijk en overbelastte het hart al in de eerste momenten van de dag. Het gebrek aan juiste voedingsstoffen in de ochtend liet het cardiovasculair systeem ongedekt tijdens de meest kritische uren. Voor Edward creëerde ik een speciaal protocol dat ik ochtend cardiovasculaire reconstructie noemde. Het eerste sap combineerde bieten bleekselderij, groene appel en een snufje roze Himalayazout. Dit sap leverde nitraten voor verwijding kalium om de bloeddruk in evenwicht te brengen en elektrolyten om het hartritme te stabiliseren. Het tweede sap was een mengsel van rode vruchten, aardbei, bosbes, framboos, granaatappel en water. Rode vruchten zijn rijk aan antocianen, krachtige antioxidanten die het hart beschermen en de elasticiteit van de bloedvaten verbeteren. Belangrijker dan de sappen zelf was het ritueel dat we creëerden. Edward moest wakker worden, 5 minuten diep ademhalen. Het eerste sap in stilte bereiden en drinken zonder telefoon of thee. Pas na 30 minuten mocht hij e-mails controleren of de computer aanzetten. Dit ritueel leverde niet alleen cardiovasculaire voedingsstoffen, maar creëerde ook een beschermingstijd in de ochtend waarin het hart zich goed kon voorbereiden op de dag. Het tweede sap werd ingenomen tijdens een lichte wandeling van 15 minuten,
waarbij milde beweging werd gecombineerd met cardiovasculaire voeding. De resultaten waren buitengewoon. Binnen 2 weken meldde Edward zich kalmer en zelfverzekerder te voelen. Binnen een maand was de bloeddruk gestabiliseerd. Na 2 maanden met strikte cardiologische begeleiding begonnen we te werken aan de intimiteit. De combinatie van cardiovasculair sappen met ontspanningsoefeningen en geleidelijke medische afbouw maakte het mogelijk dat Edward niet alleen zijn erectiele functie terugkreeg, maar ook het vertrouwen om intiem te zijn met zijn vrouw zonder angst. Dokter, zei hij me onlangs, ik ben niet alleen weer een man geworden, ik ben een betere man geworden. Edwards vrouw bevestigde, hij is aanhankelijker, meer aanwezig. En onze intimiteit is beter dan voor de hartaanval. Heeft u hartproblemen gehad? Negeer dan nooit het belang van het herstel van de intimiteit. Praat openlijk met uw cardioloog over uw zorgen. Nu onthul ik het meest verrassende geval. De heer Lake, 60 jaar oud gepensioneerde metselaar uit een dorpje in Noord-Brabant, kwam mijn praktijk binnengebracht door zijn zoon die zich zorgen maakte over de depressieve toestand van zijn vader. Luke weduwnaar al 5 jaar, had zich volledig teruggetrokken, weigerde uitnodigingen van familie en verloor de interesse in activiteiten die hij altijd leuk vond. Zijn zoon vertelde me dat zijn vader tijdens een moeilijk gesprek had gezegd dat hij zich geen man meer voelde, sinds hij geen erecties meer kon krijgen. Voor een man van Luke's generatie, opgevoed met het idee dat mannelijkheid een fundamenteel onderdeel van zijn identiteit is, betekende het verlies van de erectiele functie en verlies van levenszin. Toen ik met Luke sprak, ontdekte ik dat hij na de dood van zijn vrouw zelfdestructieve ochtendgewoonten had ontwikkeld. Hij werd zonder eetlust wakker, dwong zichzelf om alleen een bittere zwarte koffie te drinken, en bracht de rest van de dag door met het knabbelen aan alles wat hij in de koelkast vond. De droefheid had zijn ochtendelijke eetlust letterlijk gestolen, maar ook zijn vitaliteit. Het gebrek aan juiste voedingsstoffen in de ochtend gecombineerd met het niet verwerkte verdriet, had een toestand van chronisch voedingstekort gecreëerd die van alles beïnvloedde, van zijn energie tot zijn vermogen om erecties te krijgen. Luke had ook de gewoonte ontwikkeld om 's avonds een paar biertjes te drinken om te kunnen slapen. De regelmatig geconsumeerde alcohol onderdrukte zijn al lage testosteronproductie nog meer en bemoeilijkte de kwaliteit van zijn slaap, wat leidde tot een vicieuze cirkel van vermoeidheid en dysfunctie. Voor Luke betekende de sappen niet alleen voeding, maar ook een ritueel van zelfzorg dat hij verloren was geraakt. Ik leerde hem het eerste sapje bieten wortelappel te bereiden als een daad van zelfliefde, eraan herinnerend dat voor zichzelf zorgen een manier was om de herinnering aan zijn vrouw te eren. Het tweede sapje watermeloen, granaatappelmunt werd een moment van positieve reflectie. Ik adviseerde Luke om het op het balkon te drinken, terwijl hij het straatleven observeerde en geleidelijk weer contact maakte met de buitenwereld. Meer dan de voedingsstoffen gaven deze ochtendritueel Luke een doel om elke dag wakker te worden. Het bereiden van de sappen, zorgen voor zijn eigen voeding en tijd voor zichzelf nemen, herstelde niet alleen zijn fysieke gezondheid, maar ook zijn zelfvertrouwen. In 3 maanden tijd was Luke niet alleen zijn gewicht en energie kwijtgeraakt, maar hij was ook weer geïnteresseerd geraakt in sociale activiteiten. Zijn erectiele functie keerde geleidelijk terug, en daarmee ook zijn mannelijke zelfvertrouwen. Nog belangrijker, Luke begon de mogelijkheid van nieuwe relaties te overwegen. Dokter, zei hij me tijdens een recent consult, ik dacht dat mijn leven als man voorbij was met het overlijden van mijn vrouw. Vandaag begreep ik dat het slechts een fase was. Ik voel me weer levend. De zoon van Luke belde me emotioneel. Dokter, u heeft mijn vader teruggegeven aan ons gezin. Hij is stralend betrokken en heeft het zelfs over een dame die hij heeft ontmoet in de seniorenclub. Onthoud,
Uw familie verdient het om u gezond, zelfverzekerd en aanwezig te hebben voor vele jaren. Investeren in uw intieme en cardiovasculaire gezondheid is investeren in uw toekomst en in het geluk van de mensen van wie u houdt. Laat niet toe dat circulatieproblemen uw mooiste jaren stelen. Met de juiste zorg, adequate medische begeleiding en deze voedingsstrategieën kunt u een vol en bevredigend leven leiden op alle gebieden. Pas goed op uzelf, respecteer uzelf en onthoud, een man zijn betekent ook de wijsheid hebben om voor uw eigen gezondheid te zorgen. Uw sexy tonte kunnen uw beste jaren zijn als u vanaf vandaag de juiste keuzes maakt. Tot de volgende keer. En mogen God uw reis naar een gezonder en voller leven zegenen.